Pap kreeg sigaretten van de Amerikaanse luitenant. Van die luitenant. Hij pakte dat, haalde dat uit. You smoking, hè? Zal ik nu wel wat hij zei. En ja, mijn vader was er blij mee. En hij pakte ook in, stak die op. En mijn vader zei, hij bewaarde die voor morgen. Die sigaret voor morgen. En dat was goed. En vroeg hij wat de soldaten dan, wat die Duitsers nog waren. Toen zei mijn vader, die waren dus de prairie, de wei af. Die waren richting Imsterade, zal ik zeggen. De Locht. Want volgens mij zijn ze in Mersje ongeveer de grens overgekomen, hè, de geallieerden. Ja. Ja. Ja, en toen wil ik zeggen richting, die zijn toen naar Wittem, die kant, hè, en van Wittem op zijn die naar Ubersberg gekomen. Want dat zal zo zijn, die soldaat, die Amerikaner, die bedankte mijn vader dus, hè, en gaven elkaar de hand en klopte mij even op de schouder, boy, en weg ging hij. Hij was nou 2 minuten weg. Daar kwam de zwaarste tank die je in kunt denken, kwam de boerderij op. Hè. Een Amerikaanse tank. Een Amerikaanse tank, ja. Met infanteristen. Hè. Wat een dag! Nou, zeg dat wel. Hè. Geluk dat die jongens, die Duitsers, wil ik zeggen, 10 minuten, een kwartier van tevoren eruit waren. Hè. Dus dan heeft ze in een half uur tijd of zoiets, heeft ze 10 Duitsers bij jou in de kelder van de boerderij gehad. Ja. Die kwamen schuilen voor bombardementen. Dan komt er een Duitse verkenner op de deur kloppen. En op Steen aufmachen. En de Amerikanen in Anzug. En 10 minuten 10 minuten stond de eerste Amerikanen. Dus die luid voor de deur. 10 september 1944, zei je? 14 september. 14 september, dus dat is officieel, heb ik nog in een Amerikaanse newsgehuld. En dat gebeurt allemaal op de dag dat je eigenlijk... Dat we eigenlijk bevrijd waren. Want nooit geen Duitser meer gezien, althans soldaten? Ja, nee, nooit meer gezien. Oké. Nee. Wel Amerikaanse soldaten nog. Maar die zijn bij ons op de boerderij geweest, hè, in de wei. Zijn die gekwartierd, weet je wel, met het manoeuvre naar Aken toe. Ja. En die hebben nog een paar loopgraven gemaakt en zoiets. En ik weet dat ik nog peren geplukt heb. En toen ging ik met een korfje die jongens peren brengen. En vroeg ik dus kauwgum, chewing en chocolade. Ja. En heb je ook gehad? Ik kreeg alles. Ja, en griesmeel, voor griesmeel pap te maken en zoiets. Was interessant, ja. Ja, dat is de beleving geweest. Ik probeer me dat voor te stellen, dat je als manneke van 7, 8 dan, met zo'n kurfje peren, door dat kamp. Ja, hè, in de wei. Ja, het kamp in de wei. Ja. En dat was ook de wei van pap? De ouderlijke huiswei, ja, dat was op de Huls. Er zijn natuurlijk geen foto's van. Ja, nee. Er zijn geen... Dat deed men toen niet, hè? Nee, dat deed men niet. Nee. Ik heb wel nog, dat is naar de hand, er zijn wel foto's van gemaakt, van die evacuatie van die mensen uit Kerkrade. Die op de vlucht moesten voor de Duitsers. Ja. Die zijn geëvacueerd, weet je wel, naar die kerkdorpen Ubersberg en nog verder, verschillende kerkdorpen. Ja. En er zijn aan Imstrade nog verschillende mensen nog doodgebleven door granaatscherven. Ik heb ooit, en dat is al heel lang geleden, ik ken zijn naam nog, hij leeft niet meer, maar zijn zoon stuurde mij toen vanuit Shanghai of Bangkok, waar hij in een hotel werkte, een berichtje van wat leuk dat pap op televisie was. Want pap, meneer Schillings, heeft mij toen verteld wie hij zoog, ook als jongske, wie er enorm veel granaatvuur over Kirchhoff hing. Ja, en dat het levensgevaarlijk was toen. Ja, dat was penibele situaties toen.
en dat kan ik me dan helemaal niet voorstellen, maar jij hebt dat meegemaakt. Ik heb dat meegemaakt, ja. En ook de tijd daarvoor, hè, als ik dan in de koestal bij de koeien was, hè, en mest en zoiets, helpen, wat poetsen en zo. En dan, nou, om 6, 7 uur was dat, was het laatste met koeienmelk en allemaal nog met de haan toen. Nou, dan sprongen wij allemaal op, hè. Dan hoorden wij het gerong van escadrons Engelse vliegtuigen, die gingen Aken bombarderen. En dat was een cadans en een geluid. Nou, die vlogen allemaal, wil ik zeggen, met 10, 15 in groepen. Ja. En dan ene groep na de andere. Dat heb ik ook allemaal meegemaakt. En dan huurde je het niet in Keulen donderen, maar in Aken. Ja, zeg dat wel, ja. Ja. Maar die gingen nog verder dus. Hey, maar hoe was dat na de bevrijding? Want er is natuurlijk enorm veel... er is honger geweest. We hebben de hongerwinter gehad. Wie was het na de oorlog, na de bevrijding, om het gewone leven weer op te pakken? Ja, over het algemeen wil ik zeggen, bij ons in die kruis wil ik zeggen, dat is gehucht. Dat is toch wel verschillend als, wil ik zeggen, met een stad of een groot dorp. Hè. Maar dat, de Huls, dat was toen de Huls Simpelveld. Weet je wel wat ja, boven op een berg, de Huls. Ja, daar hadden wij die boerderij. Ah. Ja, die hebben we naderhand, heeft een oom die gekregen en hebben wij een grotere boerderij, een landgoed in Imstraat dus gekocht. Naast het park daar. Zou je dan willen zeggen dat jij op de Huls, op de boerderij, een relatief rustige oorlog hebt meegemaakt? Ja, over het algemeen wel, ja. Over het algemeen, daar was er ook wel wat spanning betreft, wat ik me kan nog herinneren van mensen die dus sympathiseerden met de Duitsers. Ik heb nog een jonge knaap gekend, hè. Die was dus ook fanatiek. NSB'er? NSB, ja, en dan, ja, het praat me niet graag meer over dat van zijn geheugen, maar dat was ook een jongen die was dus van zijn vader uit als oudste. Mm-hmm. Hij was soldaat moeten worden, hè. En die is ook gesneuveld in Stalingrad, ja. Oh, dus die moest van zijn vader? Ik heb hem gekend. Ja, van zijn vader, als vrijwilliger dus. Hè. Met de Duitsers meevechten in Stalingrad? Ja, die is, ja. Hij was, wil zeggen, een jaar voor de oorlog al was hij aangemeld, hè, bij het Duits leger. En toen kwam het er baan, wil ik zeggen, dat die knaap, ik heb hem ook toevallig, hè, dat ik, wil ik zeggen, misschien kwam ik toen uit de school, was hij op de Huls het lopen met het grijs uniform aan, het schuutje, als Duitse militair. Ja, en die is daar in Stalingrad is die gesneuveld. Ja. En dat was een jong van Durp? Van de Huls? Ja, van de Huls, ja. Goh. Ja. Werd je dan in het dorp met de nek aangekeken ook? Nee, het was een heel patente familie. Oké. Ja, maar op een gegeven moment, dat kan je hebben, hè, was een heel serieuze, hele nette familie was dat. Er gebeuren rare dingen in de oorlog, ja, hè? Ja. Goh. Ja. En we hebben wel ook vooral nou al voor een klein stukje vastgelegd, hè? Ja, dat is wel. Dat is mooi. Ja, en hier is een goede journalist, hè, die kent u misschien, Chef Bonte. De naam ken ik wel. Ja, Chef Bonte. Maar daar heb je geen gesprekken mee? Nee, die wou ik me wel eens opzoeken. Hè. Die moest ik van verschillende kennissen, die knaap toch opzoeken en dat moest vastgelegd worden. Ja, maar dat moet ook, want dat is heel belangrijk. Ja, dat is zeer interessant, ja. Want er zijn steeds minder mensen die het verhaal zo kunnen vertellen, zoals jij. Ja, dat is waar, ja. Door mijn leeftijd. Ja, dat was wel interessant, ja. Heb je het toch nog met de... Ik weet niet hoeveel er nog, want je ziet samen met nog tweelingzus de oudste toes. Ja. Heb je het toch met broers en zussen nog wel eens over den tijd?
Ja, een enkele keer. Ja. Ja, Die zijn ook allemaal jonger, Ja, het is verspreid. Hè. Eén zus heb ik in Brussel zitten. Ja, met de zoon. Ja, en die is daar advocaat. En ja, anderen in Helmond en zo. En als we bij elkaar komen, wil ik zeggen, dan wordt er als bepaalde momenten, als het van toepassing is, over de oorlog gesproken. Dus, Ja. ja. Hey, en nou hebben we net 4 en 5 mei gehad. Die 14, ja. Ja, nee, 4 en 5 mei, hè? Dus Ja, door de ja, herdenking zo. en bevrijdingsdag. hè? Hebben we hier ook, ja. Zien dat door nog- de herdenking geweest hier, hè. Ja, dat was interessant, ja. Zien Ook dat mooi. nog altijd bijzondere dagen voor u? Ja, toch wel, Ja? ja. Dat is, dat zit toch wel diep nog, hè, die oorlog.